een glow-in-the-dark badminton toernooi om zo Gilma Hulette naar de Olympische Spelen te krijgen. Ik ben natuurlijk blij met alles wat er binnenkomt, want ik kan elke cent goed gebruiken voor de toernooi die ik graag wil spelen. Topsport in Nederland is afzien. En niet alleen omdat er keihard getraind moet worden, maar het kost ook een kapitaal. De Arnhemse badmintonner Gilma Hulette weet daar alles van. Zij is Nederlands kampioen en wil naar de Olympische Spelen. En om daar geld voor op te halen, wordt vandaag een uniek badmintontoernooi georganiseerd. In het donker. Over uitdagingen gesproken, bij daglicht is een shuttle al bijna niet te volgen. Dat is natuurlijk ook de bedoeling, want zo scoor je juist punten. Maar dan ook nog eens badmintonnen in het donker. Wie bedenkt zoiets? Nou, Floor. Wij willen iets meer uitdaging en kinderen enthousiast maken. En dit is niet iets wat iedere week plaatsvindt. Dus wij dachten, we gaan het gewoon spannend maken. Het liefst zou ik natuurlijk alleen op het badminton willen focussen. Oei! Maar tussendoor moet ik dus nu ook financiën gaan zoeken. En ja, dan steek je daar natuurlijk ook veel tijd en energie in, wat je liever in je sport wil steken. En hoe doe je dat? Spannend badminton in het donker? Simpel, je zorgt gewoon dat spelers oplichten. Het is heel erg handig om mooie felle schoenen aan te trekken. Het allerbelangrijkste is de fluoriserende tape die we hier op de beleiding van het veld gebruiken om het op te lichten. Verder is een wit shirt handig en de blacklights. Oké, het is natuurlijk alleen te doen als ook de shuttle licht afgeeft. Verder gaat iedere deelnemer voor de winst. En het toernooi is echt een succes als er genoeg geld bij elkaar wordt gespeeld voor Gail. Ik ben natuurlijk blij met alles wat er binnenkomt. Want ik kan elke cent goed gebruiken voor de toernooi die ik graag wil spelen. Ons doel is wel minimaal 1000 euro binnen te halen. En daar kan ik een aantal toernooien, of in ieder geval vliegtickets van betalen, hotelkosten. Dat kan ik er dan van betalen.